Ja, het is vakantie en inderdaad, dan hoeven leerlingen niet naar school. En toch besloot een groepje van het Lodewijk College dat wel te doen. En niet voor een lesje wiskunde of geschiedenis, maar om een vierdaagse workshop muurschilderen te volgen van de Servische Nikola Mihailovic. Hij gaf eerder een rondleiding in Belgrado aan een groep leerlingen die daar was tijdens de internationale Lodewijkweek. Nu kwam hij naar Terneuzen om een kunstwerk te maken op de school en leerlingen dus meer te leren over het vak. Wat zie je nou precies in de muurschildering? Rechtsboven zie je het silhouet van het stadhuis van Terneuzen. Mihailovic is namelijk erg gecharmeerd van de brutalistische stijl. Linksonder zie je het vlakke Zeeuws-Vlaamse landschap terug. En linksboven het logo van het Lodewijk College die als zon over alles heen schijnt. En het zwart-wit, dat is gewoon een kenmerk van mijn kunst, vertelt de kunstenaar lachend. Volledig vrijwillig hebben de leerlingen zichzelf aangemeld om tijdens hun vakantie de workshop te volgen. Aan het einde van de lessen gaat de groep de schuur van de school voorzien van een muurschildering. En daarvoor moest eerst een ontwerp gemaakt worden wat gepresenteerd werd aan de jury. Met de leukste gaan ze de komende dagen aan de slag. En de reacties van de leerlingen zijn terug te lezen via omroepzvl.nl.